Een ontmoeting met Kerstmis. Hallo Marcus, het is mijn eerste kerst in Nederland. Hallo Lotte, fijn dat je er bent. Hou jij van kerstmuziek? Ja, ik hou van kerstmuziek. En jij? Ja, ik hou van alles met kerst. Dat heb ik ook. Overal zijn lichtjes en muziek. Ik krijg het een beetje koud. Ja, mijn handen zijn ook al koud. Zullen we iets warms halen? Ja, goed idee. Daar heb ik zin in. Wil je een glühwein? Ja, een warm drankje past nu perfect. Hou je van koekjes? Ja, ik ben dol op koekjes. Laten we samen naar de kraam gaan. Ja, laten we erheen lopen. Het voelt echt kerstachtig. Ja, precies zo had ik het bedacht. Heb je al een kerstboom gekocht? Nee, nog niet. En jij? Ja, gisteren samen met mijn kinderen. Bij de glühwijnkraam. Hallo, heeft u glühwein? Ja, we hebben rode en witte glühwijn. Welke is erg populair? De rode glühwijn wordt het meest genomen. Is hij erg zoet? Nee, hij is mild en goed gekruid. Is de glühwein heet? Ja, hij is net verwarmd. Heeft u ook iets zonder alcohol? Ja, we hebben kinderpunch. Is de punch ook warm? Ja, natuurlijk, hij verwarmt goed. Ruikt het naar sinaasappel en kaneel? Ja, dat zijn onze kruiden. Kan ik de glühwein hier drinken? Ja, u kunt hier blijven staan. Krijg ik een beker? Ja, u krijgt een stevige beker. Moet ik de beker teruggeven? Ja, later krijgt u dan statiegeld terug. Is de beker zwaar? Nee, hij ligt goed in de hand. Kunt u hem alstublieft niet te vol schenken? Ja, geen probleem. Kunt u mij de beker geven? Ja, hier, alstublieft, pas op, hij is heet. Dank u, dat ziet er goed uit. Graag, ik wens u veel plezier. Mijn eerste sneeuw. Kijk eens, het sneeuwt. Ja, de eerste sneeuw is er nu. Ik kan het bijna niet geloven. Ben je er blij mee? Ja, ik heb zoiets nog nooit meegemaakt. Echt, nog nooit sneeuw? Nee, ik kom uit een warm land. Dan is dit iets heel nieuws voor jou. Ja, alles is ineens wit. Voor veel mensen is dat speciaal. De lucht voelt heel anders aan. Ja, die is koud en heel fris. Mijn handen worden snel koud. Dat gebeurt vaak bij de eerste sneeuw. Maar ik vind het toch mooi. Ja, sneeuw maakt de stad rustig. Ik wil dit vastleggen. Ja, zo'n moment vergeet je niet. Nu begrijp ik de winter beter. Ja, sneeuw hoort hier gewoon bij. Het voelt echt als een nieuw avontuur. Precies, jouw eerste sneeuw in Nederland. Kerstmuziek luisteren. Hoor je de muziek? Ja, een kerstlied. Het klinkt overal. Ja, op de hele kerstmarkt. Hou je van kerstmuziek? Ja, heel graag. Voor mij is dit nieuw. Echt, hoor je dit voor het eerst? Ja, thuis heb ik dit niet. Dan is het iets bijzonders. De muziek klinkt rustig. Ja, het geeft een fijne sfeer. Ik word er heel rustig van. Ik heb dat ook. Ken je dit lied? Ja, ik ken het uit mijn jeugd. Dat is mooi. Ja, het brengt herinneringen. Nu voelt het echt als kerst. Ja, muziek hoort er gewoon bij. Cadeaus uitzoeken. Kijk, hier zijn zoveel kleine dingen. Ja, perfect als cadeaus. Ik weet nog niet wat ik moet kopen. Voor wie zoek je iets? Voor mijn familie. Dan misschien iets persoonlijks. Deze kaarsen zien er mooi uit. Ja, die passen goed bij kerst. Of misschien iets van hout. Dat is hier erg populair. In mijn familie geeft men iets anders. Echt, wat dan? Vaak iets praktisch. Hier zijn het vaak kleine dingen met gevoel. Dat vind ik mooi. Ja, het gaat meer om het gebaar.
Denk je dat dit een goed cadeau is? Ja, dat valt vast in de smaak. Dan neem ik het. Goede keuze. Cadeaus uitzoeken is leuk. Ja, vooral rond Kerst. Het huis versieren. Ik ben vandaag begonnen het huis te versieren. Oh, echt? Hoe voelt dat? Heel leuk, maar ook nieuw voor mij. Heb je al een kerstboom? Ja, een kleine. En heb je hem al versierd? Ja, met ballen en lichtjes. Dat klinkt gezellig. Ik wist niet zeker hoe je dat hier doet. Er zijn veel manieren, alles mag. Dat vind ik fijn. Heb je kaarsen neergezet? Ja, op de tafel en bij het raam. Dan ziet het vast warm uit. Ja, vooral als avonds. Vind je het versieren leuk? Ja, het maakt het huis levendig. Dan voelt kerst al dichterbij. Precies, nu is het ook bij mij thuis kerst. Een telefoongesprek met papa. Hoi papa, fijn je stem te horen. Hoi lieverd, hoe gaat het met je? Het gaat wel goed, maar ik mis jullie. Dat begrijp ik, we missen jou ook. Kerst is hier heel anders. Ja, dat geloof ik. Er is veel licht en muziek. Dat klinkt mooi, maar ook vreemd. Ja, soms voel ik me een beetje alleen. Dat is heel normaal de eerste keer. Hoe is het thuis bij jullie? Rustig, we denken veel aan jou. Dat is fijn om te horen. Gaat het toch goed met je? Ja, ik leer veel en verzamel nieuwe ervaringen. Ik ben trots op je. Dank je papa, dat betekent veel voor me. We zijn altijd bij je, ook als we ver weg zijn. In de kerk. Het is hier erg stil. Ja, de kerk is nu echt stil. Ik ben al lang niet in een kerk geweest. Dat heb ik ook. De kaarsen zien er mooi uit. Ja, ze geven een warm licht. De muziek klinkt zacht. Ja, ze is heel rustig en langzaam. Veel mensen zitten gewoon stil daar. Ja, iedereen denkt na. Kerst voelt hier anders aan. Ja, meer rustig en diep. Ik word erg stil. Dat gebeurt mij hier ook. Het is fijn even stil te zijn. Ja, zonder lawaai en stress. Ik denk nu aan mijn familie. Ja, zulke plaatsen roepen gedachten op. Ik voel me een beetje dichter bij hen. Ja, dat gevoel ken ik. Ik ben blij dat we even binnenkwamen. Ik ook, het was een goed idee. Wensen voor het nieuwe jaar. Het jaar is bijna voorbij. Ja, het ging snel. Denk je al aan het nieuwe jaar? Ja, de laatste tijd vaak. Heb je een wens voor het nieuwe jaar? Ja, ik wens meer rust Dat klinkt goed. en meer tijd voor belangrijke dingen. Voor familie en vrienden? Precies. Ik heb ook een grote wens. Vertel. Ik wil vloeiend Nederlands spreken. Dat is een mooi doel. Het is heel belangrijk voor mij. Je leert veel, dat zie ik. Soms is het moeilijk. Ja, maar je geeft niet op. Ik wens meer zekerheid bij het spreken. Die komt met de tijd. Dan wens ik geduld. Geduld is heel belangrijk. Denk je dat ik het haal? Ja, zeker weten. Dan hoop ik op een goed nieuw jaar. Dat wens ik jou van harte.